Ex-profs Cambuur drukken stempel op eerste duel ONS. Nederland beste op WK Keertsen. En Stefan van der Paal, grote favoriet FK Triathlon. Het is maandag 3 september. Dit is de sport in Poppenslag. Goeie. In het komende jaloeren zit de Friese sport weer centraal. Maar een soort amateurvoetbal, want alle voetbalcompetities zijn weer los. Verder nog het WK Keertsen in Friesland en het Fries kampioenschap triathlon in Drachten. Mij de absolute favoriet Stefan van der Paal uit Ljouwert. Dat al razen, nou is het amateurvoetbal. Sandor van der Heijden en Mark de Vries maken sneun haar opwachting voor haar competitiedebuut voor ONS Snits in de haardklasse. Van der Heijden en Mark de Vries, dat binnen de twee absolute grutte blikvangers bij de Snitsers. De ploeg van Jan Flaps, die vorig seizoen nog maar lege handen. De ploeg eindigde doel op het 4e plak. En dat willen ze net weer in Snits. En dus is er behoorlijk investeerd. Want de ambitie van dit seizoen is duidelijk minimaal de top 3. Sneun naam ONS Snits het optje in Berkum. Na 4 uur Cambuur stiert Sander van der Heijden weer op het veld bij ONS. En dat de Gerre met zijn maatje Mark de Vries. Als je die twee jongens erbij haalt, ik denk dat die samen, weet ik veel, de 500-600 wedstrijden betaald voetbal erin hebben zitten. Nou ja, als je dat in je groep erbij kan krijgen, ja, daar wordt gewoon iedereen beter van. Dus nee, is fantastisch. Hekkental blesseerden, Leo en Chris de Wacht en Jurgen Bos beginnen aan de sidlijnen. De eerste acties in de wedstrijd van Mark de Vries, die hier de bal shin krijgt. Het zou hens wezen en daar is hij het duidelijk net mee eens. Maar scheidsrechter De Lima Schepens die had het heft in hand en zijt dus de bal door de kant uit. En dan kan ONS even letter wol uitbreken met Curti González. En die is vlug en die is sterk en die had het oerzicht. En daar is de eerste treffer dan van Sandor van der Heijden. De 9e minuut van de wedstrijd. Prima actie Curti González. En dito aanmaken terug van der Heijden. Maar intussen binnen Mark de Vries en de scheidsrechter nog heel tijd wat aan het bakken leien. En dat levert de Vries een gele print op. Scheidsrechter De Lima Schepens van Culemborg. Die is nog aan het noteren als Mark de Vries dan nog wat zei. En dat valt blijkbaar in het verkeerde kielsgot. Want het levert hem voort weer een gele print op. En dus reed. En zo krijgen we de wonderlijke situatie dat ONS scoort en een man verliest. En dus met ONS 80 minuten lang met 10 man, Jim Berkum. Trainer Jan Flap snapt er echt niks van, maar het is dan al bad. En de grote vraag is hoe de Smitsers haar dan horen. Nou, dat eerste gevaar is toch weer van Curti González. Zie het lekker in de wedstrijd, bewegelijk, aan alle kanten onspeelbaar. En dan komt Berkum met een man meer uit de schulp. En hoe? Dit is een helemaal vrijstaande Chris van der Meulen. En die had totaal geen moeite om Allegeer de Vries te passeren. Wat een ronde krijgt hij daar in het centrum. Geen boetenspul. En dus de gelijkmaker. En dan hebben we 16 minuten voetballen. Ja, welke kant hobbelt het dan uit voor de tussenploeg? Puntverlies, daar hebben ze absoluut geen rekening mee houden. Ja, het is al wat bibberig, wat misverstandjes achterin. Patrick Goedhart en Allegeert. Maar het komt goed. En dan met Sander van der Heijden weer een paasje aan. En wat voor een paas. En daar is Curti González die dit wonderlijk mooi aanmaakt. En dan komt ONS dus met een man minder verzinnen op voorsprong. 4 verdedigers weer in de lurenlijn. Curti González pakte met zijn linker en schoot de bal precies in de hoeken. En toch de voorsprong van ONS. Met dank aan Sander van der Heijden. Nog 44 spannende minuten voor ONS. Met 10 man een doelpunt voorsprong verdedigen. En de druk groeit van Berkum. Peel. Frank Holsema is dicht bij de gelijkmaker. Maar ONS is veerkrachtig op eigen veld. Sander van der Heijden, prachtige ondername. Ja, Wetterwaarman in de luren. En dan het schot op een peel van Arnold Hedder. Daar heeft Samatrij hier wezen kent. En dat hier een stuk noffelijker voetballen. Maar ONS had dan misschien wel een man minder, maar creëert wel degelijk gevaar. Assist van der Heijden en dan de bal van de Line. Jeffrey Poho Wijnjaan zorgt ervoor dat Berkum in de wedstrijd blijft.
En de minuten verstrieken en ONS liek het de touwtjes in handen te hebben. Vrije trap, Martijn Rozenburg. Zwabberbal, via de lotte. En ek die hier het zomaar inrolje kent. Maar dat baat net. En dan is die marge van één goal toch maar heel iets. En Berkem pompt nog één keer alles op die laatste minuten. Grote kans daar dichtbij van Jason Huisman, maar die rjocht het oer. En de klok staat intussen op 90 minuten. De blessuretijd is ingang. Nog één keer alles zien horen. Berkem. Ja, en dan het onvoorstelbare. Een eigen doelpunt van Ale de Boer. Hij skampt de bal met de halle. Verrast zijn eigen keeper Ale Geert. En toch nog puntverlies. ONS Berkem 2-2. En dit is gewoon heel zuur. Via Ale. Hij wil een voorzet eruit halen. Ja, en hij hobbelt bij de eerste paal hobbelt hij binnen. Ja, dan is het echt heel zuur, ja. Ja, ze eindigt de wedstrijd dus teleurstellend in 2-2. Maar het moment in de wedstrijd wie zelfs die rode kaart na 9 minuten van Mark de Vries. Skizochter de Lima Schepens uit Culemborg en die orenhaatrolspeler de Vries zelfs, die woonden bij us niet ook kwijt. Maar onvierde Sander van der Heijden is die vlakbij het plaatsdelict en hij vertelt wat hij het had. Attitude. Bakkerij, geen zoeken, Mark die kreeg een gele kaart en die zei daarna van, nou ja goed, dan hebben we het daar na de wedstrijd nog wel even over. Ja, dus om het daarna de wedstrijd nog even te bespreken, hoe en wat. En die scheids die zegt dat Mark heeft gezegd, en dat is gewoon gelogen, dat ze elkaar na de wedstrijd wel even zouden zien en dat het een bedreiging was. Nou goed, sorry, ik heb het zelf gehoord, dus het is echt bespottelijk. Ja, het schijnt dus dat hij de eerste keer werd er wat gezegd. Dan had hij de bal in de hand, die gooide niet weg. Toen moest hij hem geel geven en daarna is er wat gezegd en ja, ik heb er niet bij gestaan. Maar dan is het voor zo'n man natuurlijk heel mooi om een grote Mark de Vries binnen 9 minuten zijn tweede kaart te geven en daardoor met rood. Ja, ik denk als een scheidsrechter een beetje gevoetbald heeft, dan ga je dit soort dingen niet doen. En in diezelfde haatklasse spelen Harkema's boys in Assen tegen ACV. Naar de kieten degraderen vorig seizoen uit de topklasse wooi, maar hebben voor dit seizoen een soort versterkingshelle. Maar is doel om zo gauw als mogelijk weer te promoveren naar het niveau dat ze nevens Haren thuisjeren. En dat is de topklasse. Hoewel het Harkema's boys goed aan de wedstrijd begon, is dit de 13e minuut. De ingreep van Jacob de Vries. En dan Renko van Eken. Een prachtig afstandsschot liet hij Jacob de Vries wel kansloos. En ACV pakt dus de voorsprong tegen Harkema's boys in het begin van die eerste helft. 10 minuten later de actie van Philip Ties. Die had hier het geluk dat de bal voor richting verloren wordt. Maar het is wel 2-0 en dus wint ACV. Dan even een kwart de stoon, want er is vanzelfs nog maar 1 wedstrijd spelen. Wel opvallend is dat er maar 2 ploegen binnen mij de volle winst. ACV dus en Flevo Boys. Zij hebben haar een wedstrijd woen, de oren hebben alle jaar league spelen. Takom Wiecoin noteren we gelijk een echte topper, want ONS Snits neemt het dan op in een uitwedstrijd tegen Flevo Boys. Harkema's Boys spelen thuis tegen Staphorst. Die hebben we een treetje heger, want in de topklasse, maar dan van Snijn, maar Snitswiet-Zwart het opnemen tegen HSC 21. Snitswiet-Zwart rond van beginnen woon achter de feiten aan. En komt terug een klungelgoal op afterstaan. Mart Schutten is de schutter. En HSC 21 is duidelijk de betere ploeg, want nog in de eerste helft wordt de voorsprong verdubbelen. Paaske van Mart Schutten en dan is het Kunait Afsar die 0-2 ontekent. De eindstand komt in de tweede helft op het boord. Op een nij Kunait Afsar. Kwartier vertierd tekent hij voor de eindstand 0-3. Er staan dan in de topklasse Snijn, WKE en Lienden hebben beide de volle winst uit 4 wedstrijden. Snitswiet-Zwart had 3 punten. Dat bent de liekevolle als Shabab en Haaglandia. En Takum Wieke, dan neemt de equipe van Johan Groot het op in VVSB uit Noordwijkerhout. Dan naar de Jupiler League. Sportclub Cambuur had Arone Vreed een punt oerhouden onder het duel tegen de Go Ahead Eagles. Cambuur bakte er in het eerste jaloeren in Deventer Arone Vreed helemaal neer van. Het weer de thuisploeg die te toon zette. Hiermee Antonia, prachtig lopke oer keeper Telgenkamp henne. Maar gelukkig voor Cambuur eindigt het deze poging nog op de latten. Maar op een is het Antonia die het voort is. De voorzet en in een keer Marnix Kolder, jubilerend spits, in 400ste wedstrijd in het betellen voetbal. Dit jaar Gingebroek van te maken. Hier gaat Juri Roze in de fout, levert Samarin bij Kolder.
Die leidt de bal aan naar Houtkoop. De sliding is van Bakens. Die maakt het zowel met links als met rechts een keer hens. Scheidsrechter Bossen die houdt om de gele kaart. De penalty on Go Ahead Eagles. En het is Joey Suk die het daar wel hier mij wit. En hij zet in de 28e minuut Go Ahead Eagles op een 1-0 vastsprong. Volsluit terjochters jongen het beeld van de wedstrijd op dat moment. In de tweede helft kantelt dat Liekwals volslijn. Het is Cambuur dat de boppel is en de partij is. Het is wachtje op een Liekmakker en hier komt hij. De voorzet is van Drosten, de oorname van Michiel Hemmen, het oerzicht fantastisch en het doelpunt de 1-1. En dat is ook de eindstand van Cambuur tegen de Go Ahead Eagles. In Deventer wordt het 1-1. Ik nog een laatste bericht voor jou, want het fietser Aleida Noordbruis komt net meer in actie op de Paralympische Spelen in Londen. De Oerturper is op 11 augustus opereren onder blinde term en is daar net optimaal van hersteld. Noordbruis zou nog in actie komen op een wedstrijd op het Diek en op het tijdrit. Arone Sneun won Noordbruis nog een zilveren medaille op een 400 meter tijdrit, maar dan op baan. Een week lang stie het WK Keertsen centraal bij de leefhavens van het speeltje. Duizenden meisken hebben in Friendship, Weesum en in Jesterijn dit WK bezocht. Sneun wie de afsluiting met het Largus, waarin Nederland titelverdediger is. Het WK Keertsen zitten we op. 18 landen namen deel om verschillende varianten van het Keertsen. Vooral wie er wel eens wat kritiek op het evenement. Het zou te duur wezen en hier net te vol op het shutting. In het verleden binnen er wel eens wat excessen west. Keertsen zeggen het als een soort van feestruisje. Onder de jonge bondscoach Pieter Teenstra is daar geen sprake van. Hij zocht de afzondering op een mooie locatie om de ploeg heel dit bij elkaar te houden. Voor het volsluitende team weer dit WK wichtig en maar het in de toekomst dan ook blijven. Ja, maar absoluut blauw. Als ik zie hoeveel publiek die van de week West had. We kwamen op een gegeven moment met duizenden tegelijk. Nou ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Dat is een stimulans wat Keertsen. Nou ja, we hebben het Friese Keertsen op elkaar zetten. En, de win wel eens wat negatieve meesten erom, maar volgens mij ga je nou net vol te vertellen. Door bij Zuuro Remers. Ja, dat is ik zo. Ik ben hartstikke verlies, maar dit is een hartstikke fantastisch leuke week geweest, absoluut. Ja, als het juist hoe het hele weekend voor ons is, hoeveel meesten erop aankomen, ben ik jongens, maar het mooie Keertsen, maar die finale van die heren, ongelooflijk. Hier ik weer. Nou, ik was geen schatting te doen, maar weer een heel soort meisken. En ik denk dat de grotere keerspartijen hier in Friesland er jaloers op binnen, zat volle meisken. Dus een dubbelend dwarsslag en 18 land ben je, of Zandjeland ben je west, was zelf in het 18e land. Van mij hebben we het keertsen op elkaar zetten weer. Jongen, het Frieske spul, het morgenkeertsen en het internationale spul. Wie het Largus het laatste onderdeel van dit WK. Largus is een variant van het Jeu de Pelote en wordt vooral beoefend in Spanje en Italië. België en Nederland zijn hier echt tegen betoefd in. Nederland is zelfs een jaar in wereldkampioen. Het was dan echt verrassend dat de Belgen vreeds kansloos uitschakelen waren tegen de Colombianen. Zodat Nederland het in Ecuador opnemen moest in de hele finale. En dat was een spultje van kat en moes, 6-0. Nee, dat is zeker net altijd regen. Ik heb ze 4 jaar in expeditie, toen hebben we voor mij in de finale pool, toen weer een pool. En ik zin de spelen weer ik 6-0, dan weer eigenlijk een beetje hetzelfde team. Dus ik schat deze kansen inderdaad wel heen van tevoren al wel. Nou, hier we van tevoren rekenen. Ja, Nederland-België, dat wordt de finale om het Largus. Het hele plot van Peloten wordt, dus wat dan ook het lieker het op elkaar. Ben je in de 2 sterkste landen, zo'n je zeggen? Dat is net helemaal weer. Het Largus wordt spelen in Spanje, dus zeker de Spanjaarden zijn net uit te vlakken. Nou, en de Colombianen zijn best wel een verrassing. Ik bedoel, ik is alles wat ze zeggen, maar ze juist er echt... hij is gebruik maken van omstandigheden. Ik bedoel, zij konden het eerste opslaan en ze hadden verder wien opslaan. Ja, dan is het wel jongens, ze slaan nou in de wien op, maar ze wippen ze er nog heen. En het is gewoon, ik ben gewoon echt, na 2 maanden is het binnen 2 turven heen, maar het ben wel eraan. Ja? In de hele finale won Colombia van Spanje. De opslag van de Colombiaan is spectaculair te nemen. Boppenhans wordt het baltje opslaan en op een makkelijke wijze wordt het hele perk slaan. Deze opslag had echt een nooideal nevens de Hollandse keertjes. Het kost het kracht, dat zijn we echt in elkaar. Als je wat ze juist doen, die slaan gewoon die Belgen maar zo in een huis. En het is de Belgen een spel zich vanzelf. En ze slaan bovenhand gewoon alles van de wien doorheen. Gelukkig zit de wien ook goed voor u, dus in de wien op. Juist dat ze aan het begin een wolontak in en let ik gewoon steeds kwatter worden, omdat het een kracht kost. En zo staat het Nederlandse team in de finale zien hoe de verrassende Colombiaan. Enkel slag de Colombiaan erin om de bal volslaan over het perk te leveren. Maar de eerste wedstrijd had haar in die te volle kracht kosten. Zag je het Nederland op weg naar de wereldtitel. Hier de opslag van de Colombiaan. Tegen Triemstra mooi de uitslag. En dan wordt de bal kweerslaan. Dat betekent dat het
9-1 wordt voor Nederland. En op 9-1 en 6-2 valt dan de beslissing. Johan van der Meulen, mooi zijn opslag. Brengt hem diep achterin. En dan wordt die bal echt weer slaan. En zo pakt Nederland echt in deze discipline de vrouwentitel. We zijn echt ontiegelijk voor. We hebben de titel nog te verdedigen. Die hebben we dus nou weg. En ja, het wordt een beetje een titanenstrijd bij België natuurlijk. Het is hun spul. We hebben nou in ons eigen spul hebben we het ook voor de kampioen. En nou ja, in dit spul dan jou ook eigenlijk voor de kampioen. Nou, ja, dus we winnen wel ontiegelijk gebrand om te winnen. Ja. En dat is mooi. Arone Vreed is het vrouwenteam van Sportclub Heerenveen presenteren. Het wie tegelijk een presentatie van de stichting Vrouwenvoetbal Heerenveen. Die is opgerocht nadat de directie van Sportclub Heerenveen vorig seizoen de stekker uit het vrouwenteam luts. In een recordtijd van een paar man zorgen de nieuwe stichting voor bestuursleden en nieuwe sponsors. Er zijn tegenslagen geweest, momenten van somberheid. Ik heb op kantoor vaak tegen mijn broer, dat is een uitlaatklep. Dat is ook zijn belangrijkste functie op kantoor. De man heeft 2 hele grote oren namelijk. Heb ik wel eens verzucht, waar ben ik ingesprongen, waarom doen we dit, hoe komt dit, komt dit wel goed, wat een verantwoordelijkheid. En nu kom ik met een positief punt, wat heeft broeder toen tegen mij gezegd, Wim, mijn motto is altijd, het is de tegenwind die de vlieger doet stijgen. Wij hebben toen zijn van, als wij nou niks doen, ja, dan is het gebeurd. In een cruciale jaar. Ajax komt erbij, PSV komt erbij, publiciteit, media-aandacht. En dan is het gebeurd. En nou ja, toen hebben wij zijn dat moet net, dat kan net. Nou, daarom hebben we dingen. Maar dan krijg je dus ik vragen van waarom wie de voorzitter hier net, waarom wie het bestuur daar net. Nou, dat kennen wij dus fysiek net. Dus daarom heb ik zijn even wat meer coulance. Netjes stenen de kopzwargen is de sfeer goed tijdens de presentatie van het vrouwenteam van Sportclub Heerenveen. Wim Anker maakt het hier en daar een grap, maar is bloedserieus als het op de financiën aankomt. Voor het eerste seizoen is de begrutting roem, maar daarna is het onwis. Financieel hebben we het op dit moment, voorzichtig formulerend, redelijk op de rit. We hebben op dit stuit een paar prachtige sponsoren binnenhalen in 3 maanden tijd, dus wij zijn heel tevreden. Maar wij willen wel op korte termijn daar alle contracten van maatje van 3 of 4 jaar. Want we moeten net even naar nou zien. We hebben nou alleen nog maar heel beperkt zien van hoe houden we de ploeg in de eredivisie. Maar we moeten nou weer verder zien. Na het besluit van de Heerenveen-directie om vanwege financiële redenen op te houden met vrouwensvoetbal is er een stichting Vrouwensvoetbal Heerenveen in het leven roepen. Via deze stichting kan de ploeg een terugstart maken. De KNVB is tegen te spreken hoe al inspannings. Ik heb hier bij Heerenveen het gevoel, als je kijkt naar de mensen die hun schouders eronder gezet hebben, zij doen het niet voor 1 jaar. Zij hebben daar een visie. Zij willen langere termijn het vrouwenvoetbal, in dit geval in Friesland, op de kaart zetten. En daar heb ik echt goed geloof in. Sportief zien lijkt het een dreig ier voor de vrouwen te worden. Tal van speelsters hebben Heerenveen verlitten. Waaronder ook international en onvierder Sherida Spitsen die het nou bij Twente speelt. Er is ook een nieuwe coach die het voor het eerst een grote club traint. En daarbij is het team nog jong. Toch is de ambitie van de vrouwen om bij de beste fjouwer te eindigen in de nieuwe Nederlands-Belgische competitie, de Beneliga. We hebben natuurlijk een nieuwe groep, een nieuwe stichting. Dus we maken echt een nieuwe start. En we willen bouwen, 3 jaar bouwen aan de toekomst. En van deze jonge groep gewoon over 3 jaar gewoon meedoen in de top. Ja, dit is inderdaad ook mijn eerste klus. Ik ben natuurlijk nog een jong coach. Maar ik denk dat dat ook wel weer heel mooi is bij deze groep. Dus we gaan er samen gewoon voor. Ja, mooie woorden. En in die eerste wedstrijd van het seizoen moesten de vrouwen het opnemertje in PEC Zwolle. Die wedstrijd was geen succes, er was mij 2-0 verlen. Na een lied jaloeren valt de 1-0 voor PEC Zwolle dat ontanta de betere ploeg is. Min verdediging bij Heerenveen en daar profiteert Jirre den Biezen van. 1-0 voor PEC Zwolle. In de tweede helft gaat het beter met Heerenveen. Het bloed spannend, ont in de blessuretijd. Dan valt de beslissing. Vastzet den Biezen op Van Brummelen. Die komt goed voor de defensie en maakt er 2-0 van. Het Friese kampioenschap triathlon is alle jaren weer een van de doelen van Stefan van der Pal uit Ljouwert. Hij pakte de titel al verskate keren en Guy ek Juster in Drachten als een van de favorieten van start. De concurrentie moest onder oren komen van Jacob Veenstra, de winnaar van vorig jaar. Jacob Veenstra, verhinner van Surhuizen, wie verliezen hier de sterkste bij het FK Triathlon. En toch kreeg hij de Friese titel net achter zijn namen.
Reden, hij wint het in Grains. En alleen inwoners van Friesland kunnen Fries kampioen worden. Ja, ik sta op het podium. Ik had een mooi wielershirt in de Friese vlag. Dus die ik mij nam. Hartstikke blij dat ik won hier. En dan moest ik eraan. En Stefan van der Pal, die ik wel rond, die tweede worden weer. Die mocht toen het hoogste treedje betreden. Spietig, want Veenstra hier de titel graag had won. Van der Pal is dus de regerend kampioen, maar wil dit hier de wedstrijd zelfs ook winnen. Ik ga altijd voor de winst. Ik wil altijd alles eruit halen wat erin zit. Dus volle bak. Ja, die titel dus verdedig je? Ja. Dat wordt dan volgens mij of de 5e of de 6e keer. Volgens mij de 6e keer, maar ik weet niet zeker. Dus ja, dat wil je eigenlijk altijd wel weer hebben, zeg maar. De start is vanuit het wetter en in totaal staan er haast 40 man aan de start. Bij het FK worden de Olympische afstanden aangehouden en dat betekent 1500 meter zwemmen, 40 kilometer fietsen en dat besluit 10 kilometer draven. De start bij het zwemmen is goed van Stefan van der Pal, maar de roze badmoeds. Hij neemt de leiding, maar achter hem onder oren maar de witte moedse Jacob Veenstra. Van der Pal bouwt al vlug een vastsprong op. Veenstra mat in de achtervolging en docht dat together met Simon Hakkebord. En dit is het verschil. Van der Pal had samen een meter als 50 te pakken. De Ljouter liet het ritme aardig voet te hebben. Want in de tweede ronde van in totaal 4 zwemrondjes helpt Van der Pal al een achterbluwer in. De eerste die na 1500 meter uit het wetter komt is dan vanzelfs Stefan van der Pal. En dan is het mooi om te zien hoe hij onderwijs naar de fiets het zwempak uitdocht en hem tarieert op de 40 kilometer hut fietsen. De tweede die hem bij de fietsen meldt is Hakkebord. Een lietse minuut daarachter en hij wordt al vlug volgetrokken Jacob Veenstra. Stefan van der Pal zit intussen al een dikke minuut op de fiets, want dat is de vastsprong die hij maar het zwemmen opbouwd had. En als nummer 2 nog altijd Hakkebord, een atleet uit Utrecht. En daar treffen we ook Menno Idema, gewoon wij een kanshaver, maar hij had krek een zwierde wedstrijd aan en liet het FK zitten. Maar zo had er toch een functie. En hier is Veenstra, intussen in tweede positie, want hij is Hakkebord voorbij. Toemke even omheen. Het fietsen is zijn sterkste onderdeel en hij had de achtervolging inzet op de man die het onder leiding gaat, Stefan van der Pal. En die had zijn draai aardig voen. In totaal moeten er 4 rondjes van 10 kilometer online worden en Van der Pal had er een goed verzet op staan. De Ljouter is dan ook de eerste die te meldt bij de wissel van fiets naar hutdraven. Het is altijd lastig om je ritme te vinden van volle bak fietsen naar draven, maar de vastsprong die Van der Pal opbouwd had op Veenstra is groot. Want hier is Veenstra pas om zijn fiets op te hingen in de helm uit het waan en de squon uit het waan. En Van der Pal is dan al dik 2 minuten ondraven. Die 2 minuten, Jerk. Ja, dat is onder normale omstandigheden dit is te volgen. Oké, probeer je. Veenstra docht er alles om, maar die 2 minuten is in die te volle. Stefan van der Pal pakt de Frieske titel. Van kop aan onder leiding en die had er net meer uit handen. De titel komt hem ta. En Jacob Veenstra, hij moet genoeg nemen met het tweede plak. Hij schrikt hard worden, Coudet nog minder trainen en dat brengt hem uiteindelijk op. De felicitaties binnen van de terjochte kampioen Stefan van der Pal. Natuurlijk blij. Ik bedoel, ik heb keihard mijn best gedaan. En het eerste rondje op de fiets. En het zwemmen ging al niet zo in mijn hoofd ging niet zo lekker. Ik weet de tijd of zo, dat weet ik niet. Maar in de eerste ronde fietsen dacht ik van shit. En als je dan toch wel loskomt, ja, dat is toch wel een heel erg lekker gevoel. Als normaal sprutsen dan het verschil wat ik achter Stefan had, dat zoek ik op de fiets goed met de meidje. Fietsen is mijn sterke punt. Maar ja, dat is echt trainingsachterstand. En dat doen we oriëren dat we beter, maar ja, dit hier wint net door.
En bij de vrouwen kwam Esther de Vries als eerste over de finish. Binnen in Steggeda, maar ze wint het intussen niet eens. En dus gaat de Frieske kampioenstitel nou naar de nummer 2. En dat is Sylvia Brouwer van Oortskoort. En het is hier de sport op deze manje. Nou, dadelijk keer vanzelfs weer naar het Frieske Nijs in Joert. Dag.